Vlucht, volk van Benjamin, vlucht uit Jeruzalem. Blaas de ramshoorn in Tekoa. Geef vuursignalen boven Bet Hakerem. Onheil dreigt uit het noorden. Alles stort ineen. Die lieflijke en tere vrouw breng ik om. Vrouw Jesion zelf. Herders met hun kudden komen op haar af. Rondom haar zetten zij hun tenten op. Ieder wijdt zijn deel af. En ze roepen: bereid je voor op de strijd. Nog deze middag vallen we aan. Helaas, de dag loopt ten einde. De schaduwen lengen, we vallen aan in de nacht. Dan breken wij de burchten af. Dit zegt de Heer van de hemelse machten. Hak de boomgaarden om. Werp een wal op tegen de stad. Jeruzalem wordt overgeleverd. Het is een stad vol onderdrukking. Zoals water opwelt uit een bron, zo welt kwaad op uit Jeruzalem. Ik ben mishandeld en beroofd, klinkt het in de stad. Onder mijn ogen wordt geslagen, gemarteld. Er komt geen einde aan. Laat je terechtwijzen, Jeruzalem. Dan maak ik me niet van je los. Maak je niet tot een woestenij, een onbewoonbaar land. Dit zegt de Heer van de hemelse machten. Zoek nog goede druiven aan de wijnstok. Zoek wat van Israël nog overbleef. Zoek als een wijnboer de ranken na. Ik zei, tegen wie moet ik spreken? Wie luistert naar mijn waarschuwing? Hun oren zitten dicht, niets merken ze op. De woorden van de Heer bespotten ze. Ze hebben er een afkeer van. Ik ben vol van de toorn van de Heer. Ik kan mij niet meer bedwingen. Stort mijn woede uit over de kinderen op straat, over alle jonge mannen. Mannen en vrouwen, ze worden gevangen genomen. Grijsaards en oude mensen. Hun huizen vallen anderen toe, ook hun akkers en hun vrouwen. Ik treed op tegen de hele bevolking, spreekt de Heer. Want iedereen, van groot tot klein, is op eigen voordeel uit. Van profeet tot priester, ieder pleegt bedrog. Ze verklaren de wond van mijn volk lichtvaardig voor genezen. Ze zeggen, alles gaat naar wens. Nee, niets gaat naar wens. Schamen zij zich niet voor hun wandaden? Integendeel. Ze weten niet wat schaamte is. Daarom komen ze ten val. Als ik ze straf, storten ze allen dood neer, zegt de Heer. Dit zegt de Heer. Ga op de kruispunten staan. Denk na. Kijk naar de oude wegen. Welke weg leidt naar het goede? Sla die in en vind rust. Maar zij zeggen, dat doen wij niet. Ik stel wachters over jullie aan. Let op het geluid van hun ramshoorn. Zij zeggen, dat doen wij niet. Daarom, volken, luister. Kom samen en besef wat daar gebeurt. Aarde, luister. Ik breng onheil over dat volk. Dat is de vrucht van hun bedenksels. Omdat ze niet naar mijn woorden hebben geluisterd. En mijn wet hebben verworpen. Wat heb ik aan wierook uit Seba gehaald? Aan kalmoes uit een ver land? Jullie brandoffers aanvaard ik niet. Jullie vredeoffers behagen mij niet. Daarom, dit zegt de Heer, ik leg voor dit volk een struikelblok neer, waarover het ten val komt. Zowel vaders als zonen komen om, zowel buren als vrienden. Dit zegt de Heer, er komt een volk uit het noorden, een grote overmacht. Ze komen van de einden der aarde en worden aangevuurd tot de strijd. Ze houden boog en zwaard gereed, wreed zijn ze, meedogenloos. Hun kruisrumoer klinkt als een bulderende zee. Ze komen op paarden aangestormd. Hun leger staat in slagorde, als één man gereed voor de strijd. Het richt zich, vrouwe Sion, tegen jou. Wij horen van hun komst. Onze handen beginnen te trillen. Angst en paniek overweldigen ons, zoals weeën een barende vrouw. Waag je niet buiten de stad, ga niet op reis, want daar heerst het zwaard van de vijand. Het zaait overal paniek. Hul je in het zwart, mijn volk. Wentel je in het stof. Rouw als om een enig kind. Klaag met bitter rouwbeklag. De verwoester overvalt je, onverhoeds. Ik maak jou tot een keurmeester. Je toetst de handelwijze van mijn volk. Zij allen zijn rebels en opstandig, kwaadsprekers, waardeloos koper en ijzer. Want zij allen zijn door en door slecht.
Het vuur verschroeit zelfs de blaasbalk, maar het lood levert geen zilver. Vergeefs zuivert de smelter. Het goede en het slechte worden niet gescheiden. Verworpen zilver worden ze genoemd, want ze zijn verworpen door de Heer.